geen nieuwe investerings bij de gemeente de Frieske Marren vanwege een bezuiniging van 3,5 miljoen euro. Boven dat zit de Frieske Marren onder tafersjoch van de provincie. Ik krijg de gemeente minder geld van het Rijk. Wil er meer zorgtaken bij komen? Een vleentuig dat door de stritten van Ljouwert rieden wordt. Het is het taststel dat altijd bij de poorten van de Ljouwerter vleenbasis zit. Het moet op een ijs spuiten worden. Daarvoor wordt het door het wetter naar een bedrijf in Jinsen gebracht. Op de Lorentzkade had een hieskraan het taststel op een ponton zetten. Keertsclub VVV Sjerk de Wal van Dronriep had er in één keer 30 nieuwe leden bij kregen. Er is geerwerken met de 3 basiskwallen, om de band in de kunde te brengen met het keertsen. Het eerste hier is voor de nieuwe pupillen vergees. De Keertsclub hoopt het likwols dat ze daarna bluwen. Het is de 64ste allegorische optocht in Sint-Niek, een van de grootste praalwijn-evenementen van Noord-Nederland. De riedende pronkstikken binnenbouwd door de verskate buurten en de squallen. Maar nu doggen er tredje grutte en alve Lietse praalwijn mee. Joen vannacht heel bewolkt, het is 14 graden en het bloed droeg. Morgen 23 graden, bewolking, een noordwestenwind en kans op een bui.